pela mesma disciplina. A Islam aussi vai unang kuliah. A mí no me mira y próxima, hacer cosas que trova tu desarrollo en el cultural. El last programa de la año 2009 na una. Pero entonces no me pero minutagpos assim kami na minabisa hindi mo tem esse ensinamento. Quando claro, ako may suplente parlamento que viaja y somos una cosa que viaja que no nos vuelve cliente mesmo. Deve estar aqui no que Sanantuj, welkom, bom mini. Nós estamos live em Best Master, página de entrevista, que dessa vez que ainda noite nós temos um tremendo programa. Hoje aqui está 14 da tarde aqui na Holanda, este é o de manhã aí na Corsou. Nós estamos live se acabou. De bocas de uma página para poder dar entrevista. Danke de seguir nós, danke de estar conta também conosco e danke de todos nós também que a decidir fazer chegar com nós também está assinando donação na página entrevista com nós pedimos crowdfunding, caminho conosco está bem nós necessidade de algum equipo e com boa ajuda nós estamos conversando aqui não. Mas para evitar hopi vai bem com outro custo que não é só tomar lugar, ou você ir para meio de crowdfunding, caminho com tudo gente ou assinando donação. E se você bota switch out o number de forma que ainda não está menina que está abo a dona, ainda não está saco tá abo dona, você pode ser mais tranquilo. Danke na todos nós que já a dona acaba e danke nang que também que está pensando de dona ainda. Tagami hinka link em pantalla, então também me soda saludar colega Neti. Neti, conta com você. Boa tarde. Gama. Você vai ver, Neti, conta. Ok, is goed. Muito bom, danke, Javier. Feliz dia domingo. Danke para seguirnos viaje mais durante e danke viaje mais de minha parte também na Turco já acaba a contribuir conosco e tu restanculo vai contribuir também. Danke de antemano, agradecimento enorme. Você ajuda a engrandecer nosso programa dia a dia a fo. Mas danke. Seguro. Hoje um dia novo, nós vamos começar a o tópico novo, mais claro. Aí nós estamos aqui, que não se tem ainda, Nati? Eu estou em Pepe Sulbarango, abai hopi bom. Sim, colega, nós estamos em Pepe Sulbarango e era tremendo programa, caminho por cimas, hopi de Asinha, hopi de apesar do programa, nós estamos contentos com você nós, anto mais claro. Hoje nós estamos em outro tópico, nós estamos começar a ver com professor Dr. Anders Philip Wagner, que está dando les na Universidade de ICUC na Corsou, na Holanda. Nós estamos conversando sobre diferentes tópicos com ele. Anto, me espera que o programa de hoje também está onde sabe na engrandecer nosso conhecimento. Laten we welkom heten aan meneer Wagner. Goeiedag, welkom bij ons op de pagina Entrevista. Ja, bon dia en bon tardi voor de mensen uit Nederland. Ik zit nu in Nederland. Fijn dat ik in het programma mag zijn. Oké. Ja. Dus u zit momenteel in Nederland. U huppelt heen en weer Curaçao en Nederland, Curaçao. Wat vindt u daarvan? Nou, dat klopt. Ik ben een lange afstand forens. En ik ben voor het eerst in Curaçao geweest in 1986. Oh. En ik ben sinds 2013 hoogleraar bij ICUC, dus ik ben nu een lange afstand forens. En ik vind dat een enorme verrijking. Ik vind het heerlijk om zo elke paar weken op Curaçao te mogen zijn. Ja, bevalt heel goed.
Fijn om te horen. En wat betekent dat u eigenlijk bij ICUC eigenlijk werkt? Wat doet u daar? En hoe vindt u dat mag doen? Nou, wat ik daar doe, ik ben hoogleraar. Ik ben een van de lokaal noemde hoogleraar. En samen met collega Gilbert Seintje en een heel team proberen wij dus ICUC verder uit te bouwen. En ICUC is een universiteit voor het Caribisch gebied. Die mensen de kans wil geven om in het Caribisch gebied te studeren. Soms jonge mensen vanaf 18. Soms mensen onder de 18 die we helpen, zeg maar, hun middelbare schoolvakken goed te halen. Dat ze dus toegang hebben tot universitair onderwijs. Maar heel belangrijk, en dat is vooral mijn richting, dat zijn volwassen mensen, executives, die dus of nog een BBA of een MBA of zelfs een DBA willen doen. Of die, zeg maar, korte courses willen doen. Om zelf, zeg maar, vakmatig employable te zijn. Nou, en ook nu met natuurlijk de moeilijke COVID-situatie is het heel belangrijk dat mensen de tijd en ook de frustratie die ze nu hebben productief kunnen maken door iets te leren en weer sterk te staan als professional of als entrepreneur. Dat is onze missie. En dat gaat heel goed. Oké. Dat is mooi te horen. Laat me even teruggaan naar 1986, toen u voor het eerst op het eiland was. Wat was Curaçao toen de tijd voor jou? Hoe zag Curaçao eruit voor jou toen je daar aankwam? Nou, het zag er op een bepaalde manier uit als nu natuurlijk. Hè? Maar wat mij toen opviel, dat was de enorme olieraffinaderij bijvoorbeeld. Hè? Naast natuurlijk de mooie dingen die je opvalt als het uitzicht 's nachts en de azuurblauwe zee. Hè? Heel veel dingen, ondanks dat het natuurlijk nu best moeilijk is op Curaçao, zijn heel veel dingen ook verbeterd in de loop der jaren. Hè? We zien er ontzettend veel beter uit. Dus je weet, een van de minst betrouwbare dingen van een mens is een herinnering. Hè? Maar dat is dus het beeld wat ik had. Dus op dat is natuurlijk, geldt ook voor Nederland, geldt voor overal. Het is natuurlijk best een lange tijd sinds 86, dus bepaalde dingen zijn veranderd. En andere dingen zijn zo gebleven. En wat bijvoorbeeld veranderd is. In 86 was er nog helemaal geen ICUC. Ik heb vanaf 87 heb ik eerst jaren aan de UNA gewerkt. Oké. Javier, je staat op mute. Ja, dus je kent het onderwijssysteem best wel goed dan op het eiland. Wat zeg je, Kevin? Je kent het onderwijssysteem best wel goed dan op het eiland. Nou, ik moet je eerlijk zeggen, ik ken vooral het hoger onderwijs. Terwijl, en natuurlijk vind ik wat wij doen belangrijk. Het is ook belangrijk dat mensen in het Caribisch gebied zich daar, zeg maar, verder kunnen ontwikkelen als professional entrepreneur. Om ook in dat gebied te kunnen blijven bij hun familie en vrienden en daar te kunnen toevoegen. Maar wat eerlijk gezegd nog belangrijker is dan onderwijs voor volwassenen, is onderwijs voor kinderen. Eigenlijk beginnen kansen, maar ook gelijkheid of ongelijkheid, begint al voor de geboorte. En daar ligt voor mij ook wel, en niet alleen voor mij, dat is ook een beetje open deur intrappen, maar dat kunnen we niet genoeg doen, dat daar de zorg ligt. De zorg die ligt niet alleen voor de generatie nu, maar ook in COVID, ook voor de komende generatie. Hoe kunnen we nieuwe mensen welkom heten op deze aarde? Maar als ik u zo hoor, dan geef u aan dat er bepaalde dingen moet veranderen. Ook in, laten we zeggen, lager onderwijs, vanaf basisschool tot voorgezet onderwijs. Hoe zou u het kunnen eigenlijk uitleggen? In welk opzicht, in welke zin zou veranderingen moeten komen? Ja, ik wil niet in de valkuil trappen dat ik ga vertellen wat er moet veranderen, zonder de situatie voldoende te kennen en ook daarbij alle ruimte te geven aan de mensen die dagelijks met die situatie werken. Wat ik wel kan vanuit mijn eigen overtuiging is wat denk ik belangrijk is. Een van de dingen die veranderd is sinds 86 is dat Curaçao nog veel diverser is geworden. Hè? De bevolking is veranderd qua samenstelling. Er zijn groepen weggegaan.
Er zijn groepen binnengekomen en dat zijn niet dezelfde groepen. Er zijn dus, net als wij hier in Nederland niet Nederlanders hebben, heb je op Curaçao nieuwe Curaçaoenaars. En wil je dat goed laten verlopen, en dat geldt in Nederland niet anders, dan vraagt dat een enorme educatie-inspanning. Er zijn bijvoorbeeld, ik geloof zo'n 30.000 immigranten bijgekomen de laatste jaren. Nou, dat vraagt iets. Mensen die moeten een taal leren kennen, welke taal dan ook. Die moeten hun plek in de samenleving verwerven. En we moeten met elkaar die samenleving opvoeden. Nou, zonder dat ik precies de situatie ken, weet ik dat dat een enorme inspanning vraagt. Nou, daarbij ben ik ben geen pedagogisch deskundige. Dat zijn hoogleraren namelijk niet. Die hebben verstand van hun wetenschapsgebied, maar niet zonder meer van hoe je onderwijs moet geven. Maar ik heb de overtuiging dat als kinderen jong zijn, dat ze het beste onderwijs kunnen krijgen in hun eigen taal. En dat is dus heel vaak iets van papiamento, Spaans of iets van beide. Later is van belang dat die kinderen ook onderwijs krijgen in een groter taalgebied. En dat is denk ik Engels of Spaans, want dan heb je toegang tot de wereld. Nou, dit vraagt dus, maar al voordat kinderen naar funderend onderwijs gaan, is de vraag, wat kunnen wij doen voor kinderen op het moment dat ze in dat wietje terechtkomen? Hè? Hoe is het met voeding? Hoe is het met een veilige community situatie? Nou, en ik zeg dat dus zonder enige verwijt of kennis van de specifieke situatie. Ik zeg, als een land zo verandert, als Curaçao is veranderd sinds ik daar kom, vraagt dat een enorme inspanning van ons allemaal. En die inspanning is ook eigenlijk nooit genoeg. Dus die mensen die in die sector werken, die kan je alleen maar ondersteunen en supporten wat dat betreft. Dat is mooi gezegd. Ja, u benoemt een bepaalde belangrijke punten, de voeding en de zorg en die dingen. Dat zijn dingen eigenlijk die je niet zo vaak hoort wanneer je eigenlijk met mensen praat over onderwijs. Vaak hoor je alleen maar de theoretische dingen zoals van vakken en wat moet er gegeven worden en taal en dit en dat. Maar de basis is toch de voeding en de zorg die die persoon of die kind eigenlijk dagelijks ontvangt en krijgt, zodat hij op school goed kan opletten en goed kan presteren. Dat zijn echt belangrijke punten, vind ik. Javier, heb je een vraag? Nou, ik wou daarin haken, want je zei natuurlijk wel dat je niet deskundig bent op dat lager onderwijsgebied. Maar je krijgt natuurlijk wel te maken met de leerlingen die vanuit het lager onderwijsgebied doorstromen naar een hogeschool of naar de universiteit. Klopt. Ziet u daar dat wij, of ziet u vanuit daar dat we veranderingen moeten maken in het onderwijs? Want hoe is het niveau wat u nu krijgt, om het zo vragen? Nou, het niveau wat bij mij in de classroom komt, is uitstekend. Dat is uitstekend. Maar dat zijn de mensen die in hun leven ook ongeveer al alles doorstaan hebben en extreem gemotiveerd zijn. Wat heel interessant is, en dat moeten we zeker bespreken, dat 70% van de populatie van ICUC, dat zijn vrouwen. En die vrouwen, dat zijn vrouwen. En die vrouwen die staan 's ochtends om 5 uur op. Die gaan dan allerlei eten klaarmaken voor iedereen, gaan hun kinderen naar school brengen, gaan aan het werk, komen daarna bij mijn collega's of bij mij en die gaan 's avonds om 9 uur naar huis en dan gaan ze nog opdrachten doen. Dat is onvoorstelbaar. En dat betekent dus ook dat als je wil dat kinderen een betere toekomst krijgen vanaf dat wiegje, dan moeten wij vrouwen ondersteunen. En dan moeten we dus ook de hele sociale opvangsituatie ondersteunen. Hoewel ik het idee heb dat dat op zich best goed gaat op Curaçao, waar de familie heel veel doet, merk ik toch dat opvang van kinderen, maar ook hoe halen en brengen we kinderen, ook wat zijn de mogelijkheden. Wat is de toegang voor vrouwen? Natuurlijk ook voor mannen, maar het is vaak een rol van vrouwen. Wat is de toegang voor vrouwen tot gezond eten? Voor kinderen, maar ook voor hunzelf. Dus je ziet het nu in COVID. Ook met COVID, ook in Nederland. Ons beste medicijn tegen COVID is onze vitaliteit.
Nou, wij Ja. weten allemaal op Curaçao hoe duur bijvoorbeeld verse groente en fruit is. Hoe moeilijk het soms te verkrijgen is als er weer trammeland met Venezuela is. Nou, ik zie dus dat er op Curaçao naast een cultuur van in zekere zin ongezond eten, zie je nou ook een hele beweging van gezond eten opkomen. Je ziet er ook over gepubliceerd worden. Maar dat is nog wel in het bereik van heel weinig mensen. En het zou zo mooi zijn als we dat bereik kunnen vergroten. En ik ben dus wel overtuigd, nog even over die vorige discussie, dat als je het hebt over kwaliteit van onderwijs, dat die eerste jaren is die context heel belangrijk. Kijk, als volwassenen bij mij op de universiteit zitten, dan kan je ze een boek geven en dan weten ze wat ze ermee moeten doen. Maar dat zijn volwassen mensen die alles al doorstaan hebben. Die eerste 15 jaar is de context, dus veiligheid, voedsel en dat soort motivatie heel belangrijk. Wat ook heel belangrijk is, dat is niet algemene vorming, maar dat is vakonderwijs. Ik ken ontzettend veel handige jongens en meisjes, maar op het moment dat die dus zonder diploma van school komen, dan kom je vaak in de verkeerde dingen terecht. En dan zeg ik, ga die mensen nou niet aanpakken op wat ze niet kunnen, maar spreek ze aan op wat ze wel kunnen. Want ik zie soms gewoon dingen, dat denk ik, die kunnen hartstikke veel. En Curaçao is natuurlijk een divers land en is daarmee ook een creatief land. Als je kijkt wat er is aan muziek, wat ik aan leuke dingen heb mogen meemaken, hoe goed jongeren kunnen sleutelen aan auto's. Nou, ik noem maar gewoon wat praktische zaken. Dan moet daar een toekomst in zitten. ICT, Ja. goed in visuals. Dus we moeten dus proberen die diversiteit productief te maken. Ja. Javier staat op mute alweer. Ja, hij is bescheiden. Ja, als ik het zo hoort, vraag me af, je bent wel geen politici, hè? Nee, mijn vrouw. Ja, vrouw wel, ja. Nee, maar vaak, zeker de laatste dagen hoor je dit vaak vanuit de politicus Ja. benoemen, maar het is inderdaad zo. Maar helaas, als we een overheid hebben, werken wij niet concreet aan de onderwijs. Wij doen juist andersom, juist de afbreken in het hele onderwijssysteem. En dan kunnen we helaas niet daaraan werken. Ik zou even willen gaan met jou. Ik heb niet even wat vragen die ik van tevoren heb gekregen. Nattie? Mag ik een vraag stellen? Ja, kom maar. Ik ga wel nu inhoudelijk een beetje praktisch. Als iemand een opleiding volgt bij ICUC, is het erkend door Nederland? Gelukkig niet. Wij zijn heel trots dat wij een Amerikaanse accreditering hebben. Oké. Ja, en daarin zit ook een boodschap. In die zin ben ik dan wel even een beetje politicus. Ik vind dat Curaçao zich niet alleen en minder op Nederland moet richten. Voor Curaçao is de US een veel groter land dan Nederland. En bij ons studeren ook heel veel mensen die in Amerika hun bachelor hebben gehaald. Kijk, een van de mooie dingen van Curaçao. Ik heb hier, ik zal het even laten zien. Dit was in 2014, heb ik dit gepresenteerd als mijn oratie. Op weg naar een wereld die groter is dan onszelf. Is nog steeds te vinden op internet. In die oratie heb ik gesteld, ik ben hoogleraar economie en globalisering, dat Curaçao die ligt tussen een paar grote gebieden. Ja, klopt. Dat is de VS, dat is de Colombia, dat is almachtig op dit moment of alom aanwezig is China. En dan hebben we nog Europa met haar koninkrijkspartner Nederland. We zouden de dingen wel eens moeten zien in die verhouding. En dat betekent dus dat op Curaçao de politici, maar ook de ondernemers, die moeten zich realiseren dat die vier stakeholders hebben. En ik zeg ook altijd tegen studenten, deelnemers die bij mij MBA doen, van dan heb je vaak dat mensen voor zichzelf willen beginnen. En waar beginnen ze dan mee? Een consultancy. En dan zeg ik, dat is heel mooi, dan zit straks de ene helft van het eiland in een keurig overhemd met een stropdas de andere helft van het eiland te adviseren. Zo komen we met elkaar niet vooruit. Hè? Je moet ook exporteren.
En ik ben ook heel trots dat er mensen zijn. We hebben een entrepreneurship class die gewoon begonnen zijn met iets. Nou, daar hebben we, en dan zijn de boekjes ook op. Maar ik heb samen met Antje Diertes heb ik een werkboek gemaakt, een aantal jaar geleden. Create Your Own Game. Dat is een heel kleurrijk boekje is dat. En dat is een zelfhulpboek voor mensen die willen gaan ondernemen. Nou, wat is nou de sleutel van succesvol ondernemerschap? En zo sluiten die 2 boekjes op elkaar aan. Een onderneming is groter dan jezelf. Daar betrek je andere mensen bij. Of dat nou medewerkers zijn, of toeleveranciers, of partners. Nou, op die manier gaat die economie van het eiland groeien. En het is ook zo, het eiland heeft altijd last gehad van eenzijdige economieën. Toerisme, financiële sector, olieraffinaderijen. Nou, elke economische golf die gaat een keer op en neer. De enige manier om je daartegen te beschermen is niet dat er weer een buitenlandse investeerder komt, maar dat kleine bedrijfjes groot worden, zogenaamde grow-ups. Dus een sleutel voor de toekomst is wat dat betreft ondernemerschap. Maar als ik u zo hoor, dan is het toch een totale andere omkeer, totaal andere manier van kijken op de situatie. Want dit heb ik eigenlijk nooit eerder gehoord. Je hoort altijd de traditionele manier van denken, de traditionele manier van doen. En nu brengt u iets totaal nieuw naar voren. Het is alsof het is zoals uw boek net in de scherm is tevoorschijn gekomen, is totaal nieuw. Hoe denkt u dat dit aangepast kunnen worden op Curaçao? Nou, laat ik een paar dingen hierover zeggen, te beginnen bij het volgende. Johan Cruijff, bij ieder wel bekend, want Curaçaoenaars zijn gek op voetbal, die zegt, elk nadeel heeft zijn voordeel. Dat was een mindset van Johan Cruijff. Het vervelende is, het omgekeerde geldt ook, elk voordeel heeft zijn nadeel. Nou, en Curaçao heeft natuurlijk een historie van een paar honderd jaar een overzees rijksdeel van Nederland te zijn. In 2010 is dat vervangen door een zelfstandig land, maar daarmee zit je ook met een erfenis. En die erfenis bestaat niet alleen maar uit mooie dingen, die bestaat ook uit ballast. Nou, daar kunnen we een hele rij van noemen, maar laten we dit nou gewoon eens onder ogen zien. Ik vind dus ook dat Curaçao, over waar die nu staat, zich niets moet verwijten. Ik vind ook dat Nederland Curaçao niets moet verwijten. Maar Curaçao die gaat nu de lange weg in van een land op te bouwen. En bij dat land hoort dus ook trots en gevoel van zelfredzaamheid. En entrepreneurship in het Amerikaans is dus veel meer dan dat iemand een eigen onderneming opricht, een rechtspersoon. Eigenlijk hebben we het over de redzaamheid en de ontplooiing van een persoon. Entrepreneurship en emancipatie is bijna hetzelfde. Nou, je kan niet dit land groot laten worden en groot zonder emancipatie. Dus groeiakkoord, groeimotor is prachtig, maar is niets zonder onderliggend empowerde mensen. Nou, en wat is de belangrijkste variabele voor empowerment naast goede ouders? Dat is goede opvoeding en onderwijs. En daarom werken we daaraan bij ICOC. Daarom zien we onszelf ook als een emancipatieorganisatie, die dus mensen helpt zich te ontplooien, ongeacht hun leeftijd. Iemand van 44 kan zich willen ontplooien, iemand van 58 zoals ik, en een kleuter van 4. Nou, en als mensen zich niet ontplooien, ook al die nieuwe mensen, ook illegale mensen, dan krijgen we dat land niet vooruit. En als we dat land niet vooruit krijgen, hebben we geen belastinginkomsten, kunnen we onze collectieve sector niet betalen. Ik ben ook uiteindelijk geen politicus, maar econoom. Dus er zit hier ook economisch gezond verstand zit hier gewoon achter. Ja, herkenbaar. Ik herken wel een paar punten. Maar dan komt de vraag bij mij op van wij zitten nu in deze situatie waarin wij zitten op weg naar een land. Want wij zijn tussen haakjes land, maar 10 jaar oud. Dus we moeten nog groeien. Wij moeten nog volwassen worden. Ja. Maar steeds in het proces om te groeien komt er veel dingen in de weg. Die eigenlijk de proces een beetje verhinderen. Die het proces een beetje eigenlijk lastig maakt om echt te ontwikkelen en om zelfstandig te kunnen worden. En
hoe kunnen wij dan het anders gaan aanpakken of anders zien eigenlijk in deze situatie? Wat denkt u Nou, daarvan? Ja, ik zie een paar punten, maar nogmaals, het is altijd je moet heel erg uitkijken met zeggen wat een ander moet doen. Zeker als een ander een hele grote groep is, dan kan het ook dat je Nee, we gaan niet zeggen wat anderen moeten doen. We gaan eigenlijk brainstormen en nadenken hoe wij samen kunnen doen. Niet wat de ander kunnen doen, maar hoe wij samen, laten we zeggen, als ik als individu mijn steentje kan bijdragen, zodat de situatie eigenlijk kan veranderen. Dat is heel mooi gezegd, daar kan ik niks tegen inbrengen. Hier is geen ontkomen aan. Nee, maar ik denk dat er zeker 3 velden zijn. 1 veld hebben we het over gehad, het hele veld van onderwijs en opvoeding. En dat is een lange termijn kwestie. Hè? Curaçao staat pas 10 jaar op eigen benen. Hier zijn we nog zeker 2 generaties mee bezig voor een zichtbaar resultaat. Het is niet zo dat in 1 jaar in onderwijs investeren je criminaliteitscijfers zakken. Eigenlijk reken maar op 2,5 generatie. Hè? Het duurt ongeveer 3 generaties om iets echt te internaliseren. Het tweede is, niet zozeer in volgorde van belangrijkheid, maar dat is de economie. Nou, in die economie laat ik het zo zeggen, een tweede is nog een andere. Ik ga de economie als derde plaatsen. De tweede gaat eigenlijk om community pride, nation building, het gevoel van een publiek besef. Ik zie op Curaçao, en dan ben ik even heel natuurlijk gevaarlijk mij in die cultuur te begeven, maar ik zie een hele hoop communities, maar als community is het wel ieder voor zich. En dan denk ik, en wie staat er nou eigenlijk voor die samenleving? Vinden wij het ook als bevolking bijvoorbeeld slecht als rijke mensen de belasting oplichten? In hoeverre investeren mensen met hun geld in Curaçao, of investeren ze hun geld in Miami of Atlanta of in Panama? Dat zijn dingen die ertoe doen. En dus ik zou zo hopen, kijk, er zijn allerlei communities, er zijn families, vrienden, er zijn allemaal clans, maar dat er ook een gevoel komt van wij Curaçao, een publiek besef. Hè? Van die samenleving is van ons. Het is niet alle arena's naast elkaar, die samenleving is van ons. En dat betekent, en daarbij hoort investeren, daarbij hoort entrepreneurship, je ontplooien, ook in werk, en daarbij hoort fatsoenlijk je belasting betalen. En als we die 3 dingen niet doen en niet voor elkaar krijgen, dan krijgen we ook die economie. Mijn volgende punt, nooit van de grond. Dus eigenlijk, ik heb geleerd laat ik zeggen dat ik dit wat ik doe, nu ongeveer 35 jaar doe. En dan heb ik in die 35 jaar toch wel een paar dingen geleerd. Onderwijs gaat dus vooral om andere zaken. En economie gaat ook om andere zaken. Hè? Economie begint met een beschaafde samenleving. In een beschaafde samenleving durven wij te investeren en te handelen. In een onbeschaafde samenleving, dan consumeren we alleen en pakken we alleen wat we nodig hebben. Ja. Nou, dan kom je dus op die economie. En daar zijn eigenlijk al heel veel goede rapporten over geschreven. Hè? Er zijn goede rapporten geschreven over de toekomst van de olieindustrie, die vooral in olieopslag ligt. Hè? Onderwijs is ook een hele belangrijke economische pijler. Hè? Het aantrekken van buitenlandse studenten. Maar ik kan nog allerlei business cases noemen, maar wat veel belangrijker is, dat is de wil en de competentie van Curaçaoënaars om als er een internationale business is, en dan gebruik ik even het Engelse woord, en dan zou ik het vertalen, maar Engels daar een stake in te hebben. Met andere woorden, stel er wordt geïnvesteerd in een nieuw hotel, 100 miljoen. Dan moet je als Curaçao meer willen dan alleen de schoonmakers leveren. Ik zeg het even heel provocatief. Ja, dat is een goede punt. Het is een thema van de laatste dagen. Van de week was er een persconferentie, ging over toerisme. Dat was van de minister van Economie. En inderdaad kwam daarna veel vragen over van oké, is het handig om steeds op toerisme te blijven focussen of op toerisme te blijven focussen? Want uiteindelijk leveren wij de laatste tijden alleen maar altijd zo geweest, alleen maar
de laaginkomens mensen dan. Ja, Exact. en wij moeten gaan focussen ook op de general managers functies, ook op de Yes. andere managers functies. En dan nog komt een punt bij, en dat is van het groep die steeds het oliegebeuren verdedigen van nee, als je weer gaat binnen de raffinaderijwereld, heb je hoogopgeleide en hoog betaalde banen. En dat is dan de nadeel van het toerisme. Hoe kunnen wij daar een middenweg in vinden? Ik weet niet of er een midden is, of dat het een en-en moet zijn. Oké. Het begint, nou, laat ik proberen het punt te pakken. Het begint dus bij het besef als samenleving dat wij een stake moeten willen. Dat wij een aandeel moeten willen. En dat wij niet tevreden moeten zijn met een buitenlandse investering, waarvan het rendement vervolgens belastingvrij weer naar hetzelfde buitenland vloeit. Wat dan betekent dat je als Curaçaoenaars slechts een marginale positie hebt. Nou, ja, wat betekent dat nou? Ik denk dat het betekent dat als investeerders komen, dat je ook bij je vergunning en concessieverlening moet proberen dit soort positieve afspraken te maken. Het betekent dat het onderwijs, ICOC aan de bovenkant, maar ook het vakonderwijs, die moet dus in pact zitten bij zo'n investering waar wij met z'n allen klaar zijn en dat we zeggen, wij willen leveren, wij willen leren. En dat we eigenlijk, vraag je dus ook iets van de overheid, je moet dus geen investeringen meer toelaten op het moment dat er niet voldoende in de jaren lokale toegevoegde waarde wordt gecreëerd. Ik zal een voorbeeld geven. Op het moment dat je morgen een autofabriek wil beginnen in China, dat was in het verleden zo, nou zijn die, maar dan kwam GM en VW, die gingen allemaal naar Shanghai. Dan zeiden de Chinezen, fijn dat u komt, u krijgt de grond bij wijze van spreken gratis, of 5 jaar een lease gratis, maar in die 5 jaar ga je dus van 10% lokale toegevoegde waarde, dus arbeid en toeleveranciers, ga je naar 90% lokale toegevoegde waarde. En anders mag jij die fabriek niet hebben. En dat heeft dus te maken met wat we met elkaar regelen. Maar het heeft ook te maken met identiteit. Dat je dit mag vragen. Hier moeten we over handelen. En we moeten dan ook dus een makelaar hebben bij de overheid die gewoon met al die partijen een pact maakt en zegt, en dat gaan wij leveren. Als je hebt over toerisme, die nieuwe hotels, dan zou ik dus de toegevoegde waarde de komende jaren willen zien stijgen. Ook van lokale toeleveranciers. Ja. Maar dat is een proces, dat lukt niet in 1 keer, daar moet je 5 jaar voor nemen. Ja, want ik heb ook zoiets van, ik hoor u praten, dan ga ik nadenken van waarom zou een investeerder van buitenland moeten komen om een hotel bijvoorbeeld bij ons te runnen? Waarom kan het niet zo zijn dat we onze mensen gaan zelf ontwikkelen? Dat ze op het punt komen dat ze entrepreneurs, dus laten we zeggen mensen die zelf een hotel, je begint maar klein, maar dadelijk kan je bijvoorbeeld een Van der Valk Hotel consortium gewoon op Curaçao openen. Dan kan je bijvoorbeeld een of andere grote hotel overnemen. Maar we zitten vaak gericht op het buitenland. Dat buitenland moet het komen doen. In plaats van dat wij eigenlijk onze mensen gaan ontwikkelen om zelf te kunnen doen. Zelf te ontplooien. Zelf eigenaren van de dingen op Curaçao te gaan worden. Ik hoor mijn zoon zeggen, ja, ik heb mijn zoon eigenlijk net aangegeven. Ga luisteren, want deze meneer praat heel goed. Nou, dat is bemoedigend. Nee, maar ik ben het erbij eens. Maar wat vraagt dit? Dus dit begint dus bij attitude. Hè? De wil om het zo te laten zijn. Vervolgens moeten wij organiserend vermogen hebben. We moeten dit soort pacts gaan maken met elkaar. En dan moeten we dat uitvoeren. En dat gaat dus om arbeid. Dan heb je dus een keten nodig van onderwijsinstellingen. Die dus zeggen, wij kunnen met elkaar van vakmanschap tot en met universitair niveau leveren. Nou, als ik alleen al kijk naar ICOC, we hebben een hospitality opleiding. Onder leiding van Pietro Justiana. We hebben een general management opleiding. En we hebben een finance en accounting opleiding. Dus ik zei nou, die bovenkant van het hotel, dat regelen wij wel. En vakopleidingen, die zijn er ook op Curaçao. Nou, daarnaast zou ik wat meer stimulans willen. Dat ik zei, ja, op Curaçao zitten ook mensen en ondernemingen met geld. Er zijn geldstromen, die zijn nog helemaal niet connected. Ik zou inderdaad willen, als er weer een hotel komt, dat er voor 30% lokaal geld in zit. Dan heb je ook een positie, ook in een raad van commissarissen.
En ook hierbij geen enkel verwijt. Curaçao is dus eigenlijk, als je Curaçao als land ziet, nu een kind van 10. Nou, kinderen van 10 die kopen over het algemeen ook geen hotels. Maar kinderen van 25 zijn wel een serieuze speler. Dus wij moeten nog weg. Zonder te feiten, zonder ruzie te maken, moeten wij nou zelfbewust op weg. Ja, als ik het hoor, een kind van 10 die koopt geen hotel, dat is helemaal, of dat klopt als een... Maar hij kan het wel erven, Ja, maar waar ik naartoe wil, is eigenlijk van, leiden wij, of zijn we wel onze kinderen aan het leiden van, oké, als je 25 wordt, mag je wel in de hotelbusiness gaan, of in wat dan ook voor business. Maar het lijkt nu alsof van, 10 jaar, het gaat fout, dus jullie moeten nu terugkomen onder de hoede van mama en papa. En dan pas kunnen wij. Dus het lijkt alsof wij geen kans geven om te falen. Steeds moeten wij aan de oren getrokken worden. Helpt dat voor de economie? Nee, maar ik zit daarover na te denken. Hoe zou dat komen? Is dat dan een gebrek aan zelfvertrouwen? Waarom doet die Amerikaan dat wel? En die faalt ook 3 keer. Ja. Kijk, wat falen. Een collega van mij noemde dat heel mooi deze week. Die zei, je hebt return on investment, ROI. En je hebt ook ROL, return on learning. Oh, dat is en mooi. falen gaat natuurlijk niet om het falen. Nou, niemand wil falen. Falen gaat om het leren. Wat leer je van de momenten dat dingen anders liepen dan je wil? En ja, ik denk zelf dat, en dan ben ik heel voorzichtig, maar dat in de historie van Curaçao, tot dusver, het ondernemerschap niet sterk ontwikkeld is. Want ondernemerschap, daar heb ik in mijn oratie een stuk ontstaan van een Amerikaanse onderzoeker, Barbara Bird. En dan kom je op iets heel interessants. Die heeft een heel onderzoek gedaan naar ondernemerscompetenties. En dan blijken dat competenties te zijn die je vooral jong leert. En dat is heel interessant. Als je nou kijkt naar een topsporter, dan snapt iedereen dat als jij op je, weet ik veel, of nee, als je op je 50ste goed wil kunnen golfen, al die managers bij Blue Bay, dat je kan alleen maar echt goed worden als je ergens rond je 7e, 8e, 9e de motoriek aanleert. En door het algemeen leren ze dat niet met golfen, maar leren ze dat met voetbal of baseball, een of ander balspel. Nou, bij ondernemers is dat ook zo. Je kan op mijn leeftijd alleen een echt goede ondernemer zijn als je al heel jong de competenties om initiatief te tonen, durft te tonen, zeg maar te leren van je fouten, weer te herstellen. Nou, en dat is nooit sterk ontwikkeld geweest op Curaçao. Dus daar moeten we mee beginnen. En wat we bijvoorbeeld zouden kunnen leren van de Chinezen, is dat je gewoon 30 jaar de tijd neemt voor een masterplan. Geen 3 jaar, maar 30 jaar. Ik heb het hier dus over de sociale infrastructuur van de samenleving. Kijk, een businessplannetje kunnen we allemaal in een middag schrijven. En er liggen heel veel plannen. Maar het punt is de sociale infrastructuur. Dus we zouden ook de wil moeten hebben om gewoon, wat ik zeg, 2,5 generatie de tijd te nemen. Ja, dat is mooi. Maar dat betekent dat we wel moeten gaan investeren in de aankomende 2 generaties. Ik zie hier een opmerking van de heer Henry Isenia. En die geeft aan, nou, wij zijn van nature geen entrepreneurs. Een kijkje in onze geschiedenis kun je zien dat in het verleden Portugezen en nu Chinezen hetgene zijn die zaken doen. En wij staan aan de kant te slapen. Maar ik ben er niet mee eens. In de zin van, entrepreneur kan beginnen vanaf kleine dingen. Degene die bijvoorbeeld pastetjes en kroketjes eigenlijk maakt en gewoon verkoopt. Degene die bij de stoplichten eigenlijk een flesje water verkoopt. Ze zijn allemaal entrepreneurs. Kleins, maar ze beginnen wel. Het is eigenlijk de zaak dat er iets gedaan wordt met deze mensen. Dat ze eigenlijk de juiste informatie, de juiste onderwijs, de juiste hulp krijgen, zodat ze goed kunnen ontwikkelen om die Chinees en die Portugees te kunnen worden. En daar ontbreekt iets in onze samenleving. En dat is wat meneer Wagner eigenlijk een beetje probeert uit te leggen. Waar we naartoe eigenlijk zouden moeten gaan met de aankomende 2 generaties. Dus niet dezelfde fouten blijven doen van de generaties achter ons, maar dat we gaan
met nieuwe visie, met nieuwe plannen. De twee komende generatie beginnen eigenlijk goed te onderwijzen, goed te helpen, goed eigenlijk te begeleiden, zodat wij niet blijven in dezelfde achterliggende dingen van ons, van vroeger. Ja, en u zegt iets heel interessants. Er zijn allerlei vormen van small businesses. Maar, nemen ze een heel mooi punt, die mensen komen niet verder. Juist. En waarom niet? Het meeste leer je niet op school. Dat zie je bij mensen en dieren. Het meeste leer je door socialisatie. Leren doen wij door afkijken. En leren doen wij vooral door afkijken. Nou, en dan is dus het punt wat we dus niet hebben. Dat zijn netwerken van mensen die 1 stap verder zijn. En zo gaat het bij de Chinezen. Een Chinees die werkt ergens. Die ziet een toko te koop, die belt naar zijn grootmoeder in China, die krijgt wat geld, die leert het van een oom en zo ontwikkel je verder. Nou, dat betekent dus ook dat ik vind dat ICOC, en ik zelf dus ook, een opdracht heb om die netwerken heel bescheiden te helpen verder ontwikkelen. Om dus eigenlijk mensen die al iets doen, en er zijn allerlei voorbeelden op Curaçao van mensen die iets doen. En dat is niet alleen maar water verkopen op straat. Er zijn ook mensen die een fitness hebben. Er zijn mensen die in de mediawereld, in de creativiteit. Eigenlijk moet je ze een netwerk gunnen waarbij ze 1 stap verder komen. En het tweede wat ik denk dat moet gebeuren. Ik zie heel weinig mogelijkheden tot kleinschalige financiering op Curaçao. Ja. Ik zie wel altijd grote megalomane plannen, van een effectenbeurs tot space shuttles. Dat zijn van die hele grote plannen altijd, waar je nooit meer wat van hoort. Maar mensen hebben geen space shuttle, mensen hebben 15.000 florien nodig voor de volgende stap in de business. Nou, dat is een mooi verwoord zo. Laten we even gaan naar de mensen die ons volgen. Ik zie hier groente en fruit is heel duur. 3,18 voor kiwi, 6 zoveel voor een kleine $500,000, bijna 20 gulden voor een kleine watermeloen. Dan neem ik aan dit commentaar was in het begin over de opvoeding van een kind. En ja, het is inderdaad wat duurder nu op het eiland. Je hebt net van Henry al benoemd. Dit is een mooie, was ook in het begin. En dat staat eigenlijk, wat u net probeerde uit te leggen, hebben wij 1 woord is patriotico. Dat is, Patriotisme. Ja, patriotisme. Dat hebben wij nodig op het eiland. Beide zijn waar, beide inbrengers van berichten, het is beide waar. Ja. Deze heb ik ook voorbij zien komen. Woord. Als goede investeerder wordt Curaçao, dan moet je meer willen dan alleen de laag betaalde banen. Slecht marginale positie. Ja, dat is inderdaad ook een mooie. Ik zag deze ook net. Nee, deze was het niet. Deze van Zeg niet. Het moet beginnen bij opvoeding. De ouders moedigen kinderen aan om een vaste baan te krijgen in de sector die zeker is, vooral als ambtenaar. In plaats van entrepreneurship neem ik aan dat Zeg niet willen vertellen. Ja, dat is vaak of zo. Wij moedigen onze kinderen aan om te gaan werken voor iemand. Ja. In plaats van voor zichzelf beginnen. Ik heb dat tijd behoorlijk hier in huis nu. Ik heb een man van 18 jaar achter mij zitten. Ja. Die wil continu voor zichzelf. Hij is, toen wij hier naartoe zijn verhuisd, is hij begonnen met de fietsen kopen op de marktplaats. Een beetje bijwerken en dan verkopen. Daarna werd het PlayStation kopen, verkopen. Ja. En inmiddels zit hij nu met in zijn hoofd dat hij een verkooptruck wil halen. Om eten. Ja, zoiets. Ja, zoiets om hier in Nederland te starten. Dus dat is inderdaad een hele andere manier van kijken. Ja, en dat is heel beloftevol. Ik feliciteer je met zo'n zoon, omdat ook een ondernemer, die moet dus heel lang leren om te worden wat hij is. Hè? Dat geldt voor iemand die golf speelt. Dus om, zeg maar, in de golfwereld moet je, maar ook als ondernemer. Als je kijkt naar een succesvol iemand als Elon Musk, ik noem maar wat. Dat zijn allemaal mensen die hebben gewoon 30 jaar ervaring in wat ze doen. Dus daar moet je jong mee beginnen. Ja, klopt.
Ik heb via de app heb ik een andere vraag gehad in het begin. Men vraagt even erbij halen. Ik heb zoveel apps binnen, dus die is net even gezakt. Wordt alle diploma's van de VS nu gelijk als Europa gewaardeerd? Want hun universiteiten waren altijd op een iets lager niveau dan van Europa. Klopt dit? Nee, het punt is met het Amerikaanse begrip university is tertiair onderwijs. En dat is alles van, zeg maar, mbo tot en met universitair. Dus je hebt in Amerika hele hooggerankte programma's en programma's minder. Dus de diversiteit is groter dan in Nederland. Want wij maken een onderscheid tussen mbo, hbo, wo. Maar het niveau is niet zonder meer minder. Ik kan het ook vergelijken. Ik heb 30 jaar aan de Rijksuniversiteit Groningen gewerkt, tot 2013. En het niveau van ICUC is zeker niet minder. Ja. Maar aan de andere kant, hoe ziet u dat stukje van, want er was een uitgebreide programma bij SCC toen de tijd Studie de Region, dus in de regio studeren. Inmiddels is het behoorlijk daarin gekrapt. Het is nog wat, maar niet zo groot als 4-5 jaar terug. Denk je dat we meer moeten gaan focussen in de regio qua studie? Of denk je van nee, nog steeds Nederland als basis voor een hoge opleiding? Ik denk beide. Wij werken als ICUC samen met ongeveer de Universidad de Externado in Colombia. Dat is Bogota is natuurlijk een stad met 12 miljoen inwoners. En daar heb je een universiteit, die ligt daarboven tegen de bergen. Nou, ik had nog nooit zoiets moois gezien, een gigantische universiteit. Natuurlijk is het belangrijk, diversity is heel belangrijk, dat mensen ook in hun leven, zeker mensen op leiderschapsposities, meerdere contexten leren kennen. Dus ik pleit er niet voor dat de hoger opgeleiden altijd alleen maar op Curaçao blijven. Dus het is prima om te zeggen, nou, ik doe misschien een deel van mijn opleiding in Colombia of in de VS of in Europa, bijvoorbeeld Nederland. Maar dan is het en. Dus daar pleit ik voor. Ik pleit er niet voor dat iedereen naar Nederland gaat, want dan krijg je geen divers land. Laten we even een stukje COVID gaan. Wat heeft COVID gedaan met ons onderwijs? En dan wil ik even richting ICUC. Hebben jullie veranderingen gezien? Hebben jullie positieve ontwikkelingen ervaren vanuit ICUC tijdens de COVID-moment? Of is het alleen maar negatief geweest? Nee, wij waren in een week met de hele club online. En wij geven natuurlijk dagonderwijs, maar een heel groot deel van onze portefeuille bestaat uit middag- en avondonderwijs. En dan krijgen de mensen 's ochtends om 10 uur een mailtje van onze director of ze met hun groep online het onderwijs volgen of offline in de klas. Dat heeft een beetje te maken met grootte van groepen versus zalen, dat ze veilig kunnen zitten. Wat wij ook zien, is dat het aantal mensen wat onze programma's volgt en ook kan betalen, gelukkig niet daalt. Het is zo dat men dus eigenlijk nu heel bewust een investering doet om er als professional en als entrepreneur beter naar voren te kunnen komen. Maar ik zeg daarbij ook, wij hebben als ICUC, onze deelnemers zijn mensen van staal. Die hebben al ongelooflijk veel doorstaan. Hè? En de kwetsbaren, die zitten ergens anders in de samenleving en daar moeten wij ook op letten. En wij merken dus met die COVID dat ICUC goed draait. Dat laat onverlet dat we natuurlijk ook meemaken dat mensen hun baan verliezen. Dat gebeurt natuurlijk ook bij ICUC. Of anderzijds in de problemen raken of getroffen worden door de COVID. Maar ik wil juist met de deelnemers van ICUC, ik vind het belangrijk dat ze nu dus hun leiderschap in de samenleving versterken. Want de grootste problemen die liggen ergens anders. En dat zijn ook bij mensen die op straat werken, die niet thuis kunnen werken. Hè? Die zitten in een relatief kwetsbare positie. Ja, klopt. Jij was trouwens tot een paar dagen geleden nog op het eiland. Hoe ziet u dat hele COVID gebeuren op het eiland? Is het eiland zwaar aangetroffen qua economie?
Nou, wat je ziet is dat natuurlijk de hotels zwaar getroffen zijn. Hoewel ik denk dat velen het wel zullen redden. Maar ik zie het dus ook, ik zie ook dat, voor zover ik dat kan zien, maar dat dus de illegalen, die werken op de markten en in de bouw en al dat soort dingen, die zijn zwaar getroffen. Dat is een enorm humanitair vraagstuk. Maar ik zie ook COVID als een waarschuwing. Ga nou niet in die economie helemaal de kant van het toerisme op. Maar zorg voor een diverse economie. Dus het is ook een wake-up call voor iedereen die uitsluitend dacht dat we een soort bounty-eiland worden. Het mooie van Curaçao vind ik, en ik kom er sinds 86, maar de geschiedenis is veel langer. Curaçao is nooit een bounty-eiland geweest. Curaçao is altijd een eiland van diversiteit geweest. Met een haven, met een zakelijke dienstverlening, met kunst en cultuur. Nou, en je moet ook de komende jaren het hele stuk van land- en tuinbouw meer gaan ontwikkelen. De toekomst van Curaçao ligt in de diversiteit, ook in de economie. Oké, dat is mooi gezegd. Ik hoop dat we wat ervan kunnen oppikken op het eiland. Ik heb hier een andere vraag. Wat vindt u van onze universitaire klimaat, onze onderzoek en intellectuele klimaat van het eiland? Nou, als het gaat om onderzoek. Kijk, Curaçao is natuurlijk in de wereld niet groot. En onderzoek doe je nooit alleen. En dat is bij andere onderzoekers ook. Hè. Die werken eigenlijk in internationale netwerken. En dat kan op Curaçao ook heel goed. Ik maak nou even een doorstapje. Kijk, er is bijvoorbeeld een onderzoeksinstituut op Curaçao wat heel veel doet op maritiem onderzoek, Coral. Hè. Dus er zijn mooie dingen. Ik maak nou even een stapje naar iets wat ook belangrijk is. Dat zijn in de wereld zogenaamde remote workers. Dat zijn mensen die hun werk op afstand doen. Hè. Jullie produceren nu dit programma en jullie zijn eigenlijk remote workers. Nou, het interessante is natuurlijk, als je op Curaçao zit en je stelt jezelf op als remote worker, of dat is als journalist, of als software tester, of in welke rol, of digital marketeer, welke rol dan ook, dan ligt ineens de hele mondiale arbeidsmarkt voor je open. Op het moment dat je een e-business begint, dan ligt de hele markt voor je open. Nou, en dat betekent dus dat ik ook vind dat dat stukje, daar zou ook wat onderzoek naar gedaan moeten worden. Hè? Dan geef ik tegelijkertijd onszelf weer een opdracht. Maar een kans voor hoger opgeleiden op Curaçao ligt in de remote working. Oké. Daar heb ik nooit aan gedacht. Ja, nooit aan gedacht. Ik heb een appje gekregen. Waarom bent u weg van de Universiteit van Groningen? Waarom ik daar weg ben? Ja. Omdat ik op Curaçao gevraagd werd om te solliciteren naar hoogleraarschap. Ik moest daar wel voor solliciteren en zo hoort dat ook. Dat was ook een hele lange procedure. En dat is een heel bewuste keuze, omdat ICUC kleiner is en je dan breder en maatschappelijker bezig kan gaan. In Nederland is een universiteit groter en heeft ook een afstandelijke rol in de samenleving. Nou, en dat is een hele nuttige rol, maar ik geniet erg van de missie en de positie die ICUC in de samenleving heeft. Dus ik heb daar heel bewust gesolliciteerd. En geen dag spijt van. Ik heb hier nog een vraag van Segni. Hoe ziet u voor kunst en cultuur als deel van onze economie? Is er kans voor? Waarom heeft ICUC geen programma hiervoor? Nou, het eerste, ja. Elke handeling van mensen die waarde creëert, is een deel van de economie. En dat geldt dus ook voor kunst en cultuur. Dat geldt ook voor een heleboel andere dingen. ICUC is bezig op dit gebied met een programma te komen. En het programma dat heet Culinary Art. Culinaire kunst. Wat is namelijk de gedachte?
De gedachte is dat er dus toch wel heel veel hotels en restaurants zijn. En waar een gebrek aan is in het Caribisch gebied, dat zijn chefs. Nou, dan kan je die cuisinechefs, die kan je weer van ergens anders ter wereld invliegen. Maar dit is nou typisch zo'n niche. En dat we zeggen, nou, je zou natuurlijk ook iets kunnen doen op het gebied van beeldende kunst of muziek. Nou, we hebben niet alles in huis, we zijn ook niet groot. Maar wij proberen dus op het gebied van culinary arts, samen met een Zwitserse hotelschool, een programma van de grond te trekken. Nou, hopelijk hebben jullie binnenkort een gesprek met Stephanie Benedina, want die geeft dat vak ergens op Bonaire. En ik denk van daaruit komt zijn vraag. Nou, dat zou heel mooi zijn. Ja. Nog een vraag van een volger. Nee, deze was het. Vraag, hoe vindt u de productiviteit op Curaçao? Goed, waarom? Niet goed, waarom? En wat kunnen wij daaraan doen? Ik weet niet precies hoe de productiviteit op Curaçao is. Wat ik meekrijg van de mensen die ik ken. Het valt mij ook op dat er zijn professionals die ik ken die ongelooflijk goed zijn in onze digitale vaardigheden, de apps die ze hebben, de visuals. En dan maak je dus van de noodzaak als klein land maak je ook tot het voordeel. Die zijn daarin heel productief. Wat ik ook zie, is dat er soms nog ouderwetse organisatieverhoudingen zijn. Waarbij dingen geheim zijn, waarbij je moet wachten op de baas en dat soort dingen. En daar denk ik dat Curaçao wel een stap kan maken. Dat is mooi gezegd. Vertrouwen, transparantie. Durven mensen hun eigen verantwoordelijkheid te laten nemen. Maar dat is ook een proces van jaren. We hadden net gehad over dat raffinaderij en toerisme. Je zei van we moeten richten gaan en. Ja. Maar dan krijg je een andere vraag. Denkt u dat wij daar bij de waar de raffinaderij nu ligt, kunnen wij wat anders daar doen in plaats van raffineren? Moeten wij iets anders gaan bedenken daarvoor? Twee dingen. Ik denk niet dat het nu over moet zijn met de olie- en gasindustrie. Kijk, we gaan hopelijk naar een duurzamer samenleving. Dat is een traject tot 2050. En in dat traject moet van alles gebeuren. En dat is heel ingewikkeld. Hè? Als je op Curaçao bijvoorbeeld heel veel wil met wind en met zon, dan moet je ook het middenspanningsnet aangepast worden. Dus dat lukt niet maar. Nou, in de wereld is nog steeds een enorme vraag naar olie. Nou, wat is nou met name een goede business case? Dat is de opslag van olie op Bullebaan. Die raffinaderij, er was een heel goed plan een aantal jaren geleden. Dat was Greentown. Het kan ook zijn dat er een kleinere raffinaderij komt. Maar ik denk zeker, ik zou toejuichen. Kijk, we moeten niet achteruit de toekomst in willen en een weer even grote raffinaderij krijgen als Curaçao had. Ja. Nou, we zijn zo door een uur heen gegaan. Het is echt zo snel gegaan. Ik ben super blij dat ik dit gesprek kon voeren samen met Nathalie. En wij hopen dat wij in de toekomst nog meerdere keren met u of met anderen kunnen spreken. Ik denk dat wij net een keertje GB Seintje moet gaan uitnodigen. Ja, sowieso. Maar ik zat ook te denken van, het zou wel een leuk idee zijn als u eigenlijk, want wij hebben altijd op maandag een groep van jongere studenten hier in Nederland die ook hun eigen programma hebben. Ik zou het fijn vinden als u een keertje bij hun op visite kan komen in een programma van hun en samen met hun brainstormen over onderwijs, over allerlei dingen, want het is echt leerzaam als ik u hoor zo praten. Nou, dat doe ik heel graag. Dus ik vond het heel leuk om in het programma te zijn, jullie te leren kennen. Nou, op het moment dat jullie dat nog eens willen, dan doe ik dat heel graag. En ik wil het even op maandag ook een keer aanschuiven. Ja, ik geef het door aan de jongeren. Ja. Goed. Oké. Hey, bedankt en een fijne dag verder. En doe de groeten van de groetjes voor ons. Ja, groetjes aan die vrouw voor ons. Ja. Oké. Tot ziens. Oké, hoi. Dan torcendo chega na final, hora vai assim, né? Tipo ali, no? Bom programa, Berat. Dankie, Gladmaasje Klein. A mim também, assim, a Hopi. Hopi biabo te tende di maneira zo di pensa, of di, posata bij de direction zo, en to agora que la duna nos toch
outra alternativa, outra maneira de mira e costan de por atacar e costan e hasi e costan do essa imagem hoop, maar apreciar mais hoop mesmo, sua openhartigheid, hoe eta ambisa e costan na uma maneira zacht, maneira gewoon concreto, pero la visa e costan si e que tem possibilidade, para hoop bia nós tem problema e nós te queda boa activa uma maneira só, nós não tava que possibilidade tan outro que of compa atender que costan para o futuro não passa mais. So, é parte de geração novo, mas é coisa echt coisa hobby bom de dizer. E é patriotismo, o hobby é para dizer, pero outro não tem gana de escutar, pero patriotismo é algo mais importante mesmo porque laga país nasce e desenvolver. Zit seguro, lo que uma apreciar hobby também tá, é que ela explica de mucha política como vamos assim, inversão economicamente com importante se tapa mucha e tem ponto mais também como visa que maneira que NN turismo anto também definição também vai NN com mas app mesmo de Berta Gabisami ou de Berta Bisabe coisa boa que você Berta também bisa sabe de programa com nós mesmo vai NN pero nós vamos a bisa obviamente por pero senhor Wagner bisa também comece mais coisas no dus no dos coisas nem só pero me sabe diversidade de mais coisas acerca então me comentário de de nós não com a bisa com fruta tá custa tanto kiwi tá custa tanto melão tá custa tanto patia tá custa tanto mas é bom mês não sei se tá na nossa tropa de conhecer que é milhão que partia e nós mesmos para plantar para nós por vender na Corsol anterior e não está mais caro des e não nos custa nada começar mas que com milhão que partia tem que vir foi Venezuela nós mesmos para plantar então nós suela por carga esse então é que na master bastante 2 meses bem com mais ainda não aqui assim na que dona mais conselho positivamente certo na minha mena, nós formamos em caia chei. Bota corda de Ana conselho aqui com a Luiz Guedes aqui com a assim, então fica de resultar abo depois. Na minha assim mesmo coisa hoje aqui chei, que dia bota estar com o programa aqui de banana. Por de boneiro do certo. Sim. Eu olhei a botar assim, boa parte também. Do qual tu botar assim, hopi aí acaba de parte de educação. E nós roubamos, que me plataforma de vivo chei que mendi. Antônio me sabe que mais com a Luiz Guedes, na me conta você história no rato. Nós estava na com a Luiz Guedes na WT100, então certo, neta que para trabalho na DA, eu trabalhei, não, depois se ILM, agora com a companhia vem depois ILM. Anto inanang me digo ne, eu vou entrar na Coran, não me vigilante, ou well, assim certo dentro vigilante, depois ela sale vigilante by Luna Blau. Que mendi até assim mês que mendi e flor tá para você aqui me tá guarda app que dia vou estar então me desenhar vou tá que programa nós tem que de outro que mendi assim me tá que é minha maneira para nós conseguir contribuir e botar para bem seguro mais de tipo de evitado na aqui so nós temos que ser porque nós também nada de bom custo ou mais grande para que dá tu espera que ele logra so se ele logra me tá sabe nós também mostrar vez mais que nós tá drei e show por de Holanda. Primeiro que nós seja legami evitamos se para bo me tá bolva com ele com bem mais nos comentários não me que pedir botar para bo contribuir com nós GoFundMe. Share com bohende não share com isnan com botar com você com tá seguindo nos programas não para também por contribuir nós lo aprecia imensamente com qualquer contribuição mas bisa ayer acaba com nota 100.000 of zo, pero si botin €1, alle pages helpen nos tabi sa na Holanda, e tabi un montante que nos timi ser para nos invertir en equipo nang, e den costan pas na nos por donar un programa más mijo, más productivo, e com melhor qualidade. Esse nós também pero nós que despedimos por contribuir conosco, ajuda-nos para nos por alcançar esse. E daqui na tour viaja mais que já aduna nan contribuição e daqui de antemano na tour que também duna nan contribuição. Mas daqui chonan e resposta estava tá hobby bom e nós seguir agradecer e pedir tours nan por para seguir ajuda-nos. Mas daqui.
Eso durante más seguido, nuestro plan lleva tanto Berto como un curso más sumamente interesante para ver. Me queda pendiente. Si nos queda claro que cosa aquí, nos te voy a inventar Facebook. A ver. Hey, te después. Chao, chao. Pero, tutoy.